Explore, een stichting die ernaar streeft sport voor iedereen toegankelijk te maken, biedt de jeugd van Sittard Geleen een combinatie van educatie, cultuur en sport. In de zomermaanden organiseert de stichting Summer of Sports and Arts. Tijdens het 6 weken durende programma komen verschillende facetten van sport en cultuur aan bod. Sporten met een beperking is hiervan een onderdeel. In het Burgemeester Damenpark in Geleen konden de kinderen ervaren hoe het is om te sporten met een handicap. We zijn een stichting die zogenaamde combinatiefunctionarissen inzetten voor het uitvoeringsprogramma Sport en Bewegen. Summer Sports is er een onderdeel van. En we bieden 6 weken lang vakantieactiviteiten aan voor de jeugd van 6 tot 12 jaar in de gemeente Sittard Geleen. En in welke activiteiten moeten we dan denken? Wat heb je allemaal georganiseerd? Nou, we hebben een onderscheid gemaakt in sport en cultuur. We doen zwemactiviteiten in het zwembad De Nieuwe Hatenboer. En in het Stadspark en Burgemeester Damenpark hier in Geleen. Doen we activiteiten wie vandaag mensen met een beperking ervaren wie het is om te sporten met een beperking. We vinden het belangrijk dat kinderen ook niet alleen heel veel plezier ervaren in het sporten en het bewegen. Maar ook af en toe gaat metkrijgen. We willen ze laten ervaren, niet alleen het plezier, maar ook bij deze activiteit specifiek wie het is om te sporten met een beperking. Bijvoorbeeld blindheid, slechtziend, maar ook wie het is om in een rolstoel zich voor te bewegen. De kinderen hadden de grootste lol, maar waren er ook enorm van bewust dat leven met een handicap veel beperkingen met zich meebrengt. Explore biedt ook kinderen met een daadwerkelijke handicap een leuk en veelzijdig programma, zodat ook zij kunnen meedoen aan Summer of Sports and Arts. Nou, we hebben een samenwerking met het Iedereen kan sporten project. Doen we inderdaad voor gehandicapten, zowel verstandelijk als ook lichamelijk. Volgende week doen we watergames, dus we gaan hopelijk met dit weer leuke waterspellen doen. Dat is glijden, roetsen, noem het maar op. Dus ook met de kinderen die een beperking hebben? Ja, zeer zeker. Die kennen ook best veel. Die kennen meer als veel denken. En ze gaan eigenlijk... Ze kregen hetzelfde programma, iets wat aangepast, maar ze gaan ook gewoon van de glijbaan af en gewoon joelen in de glijbaan, dus ik vind het helemaal goed. Ja, ik vind het goed dat je echt serieus moet spelen, omdat heel veel mensen een handicap hebben. En ja, ik vind het goed dat je dat serieus moet aannemen en moet, ja, als je iemand in de klas hebt die gehandicapt is, moet je ook niet echt zo grap over hem gaan maken. Wat vind je het moeilijkste? Ja, het moeilijkste was om... Om met dit spel, dan heb je dus een bril op en dan heb je 2 gaten en dan moet je erheen kijken. En ik kreeg last van mijn ogen, dus ik vond het niet zo fijn om met zo'n bril op het spel te spelen eigenlijk. Het is leuk, maar wel moeilijk, want overal is er wel iets bij wat echt moeilijk is.